Dag beste kijker, vandaag maken we een moelleux au chocolat. Met dit dessertje zal je zeker scoren bij je gasten op een etentje. Moelleux au chocolat kan je serveren met een bolletje vanille-ijs of wat sauce anglaise. Het is niet altijd gemakkelijk om de binnenkant lopend te houden, maar met mijn trucje is het gegarandeerd een succes. We volgen het receptje uit mijn boekje 2. Die chocolade ruikt onweerstaanbaar. We laten de moelleux 2 à 3 minuten staan, dan zijn ze heel gemakkelijk te ontvormen.